Wie de reactie van de dames? Nou ja, een beetje hetzelfde als die van mij. Dat verwacht je eigenlijk zeker net bij een vereniging als de Uzes. En ja, aan de ene kant een stukje locus, aan de andere kant een stukje frustratie. En het had op gewoon Frolie een behoorlijk stukje impact. De vrouwen van tussen de Sontje en 30 hier willen net reageren. De opnames binnen eind november, begin december maken. In de klaarkamer, dat op dat stuit het vrouwliesteam van GSVV ziet. Voor zover bekend is er net filmen bij andere teams en wie het eenmalig. Ik binnen de beelden net verspraat, zou het nou lijken. De politie kan de beelden zien bij een ooronderzoek. De politie had contact met u gezocht in de vorige maand, begin vorige maand. Dat ze aanwijzingen hadden dat er opnames maken werden bij uw damesteam. Zal ik begrepen haar onder de hand van een orenzaak. En goed, wat details betreft, dat weet ik verder net. Maar goed, die zaak die is verder onder de rolkamer. Het schijnt dat er materiaal in beslagname is. En dat daarop beelden van binnen van vrouwen van uw damesteam. Een paar vrouwen hadden beelden pensioen en die hebben de nij onjef te dienen. De verdachte is al jarenlang lid van de club. Het is iemand die lid is van de club, ja. Maakt het ik extra soer? Dat maakt het zeker extra zwaar. Ja, goed, zat zijn. We leven hier in een Lietse dorpsgemeenschap. En iedereen kent iedereen in feite. We hebben op zich een hele zoene club. Ondanks dat er maar al 100 inwoners in dit dorp hebben. En ja, dan is dit een behoorlijke tik. De verdachte mij net meer op de club of op het terrein komen zolang de zaak in onderzoek is. De politie wil niet zeggen omdat ze nog volop met de zaak onder gang binnen.